Een 3-puntsgordel heb je zo eentje. Zo kan het wel. Ga eens even bij mij kijken, ik heb dat eerlijk gezegd nog nooit... Ik heb wel 2 nieuwe achterbanden gehad. Ja, dat klopt. Wat zei je, Jos? Zeg, heb je hier voor liggen die bandjes? Ja hoor. Ja, maar dat weet Ramon nog niet. Maar als je dit gaat vervangen, dan moet je gewoon per 4. Oh ja, dat moet. Ja. Weet je dat nog niet? Nee. Nee, het kan wel hoor, maar je hebt dus een 355 en 348, die reageren heel erg als je alleen maar achterbanden doet. Daar kunnen ze heel erg op reageren. En sommige het is hier voor je eigen veiligheid. Als je banden En ga je dan naar mama toe? En zo praten. Ja. 2 blokjes rijden, dan ben je er doorheen. Nou ja, 6800 kilometer, dus en waar woon je? het kan. 10.000 ja, met 10.000 oefening. Ja. Leuk Gestel. Is dat een beetje Tilburg in de buurt? Ja, als je Eindhoven-Vaksvaart kijkt. Dat is er niet zo ver. Ja, hij is er al iets op.